Taki, you ready? Baka. Tegen je buurvrouw voor zakken en radio. If I'm tuned into SCCN. En dat we biggen bar zelfen. Nanga verli dape na hakrembank. De bus, pick-up truck en taxichauffeur. Gili tap ABL. Post 8. De bar. Sparta Shop Goliath. Bigs in California. Im Sabi in Soda. Nesto Kots Compton Latour. Goodfellas Natolchi. Personeel voor alle grote en kleine handelszaken. De comité halte chef Bix. Na PL DC. Na decoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschappen. Master in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En dan im gebreken taki de HVB. En toetak HVB, dat bedoelen we geen huis van bewaring of de honden van Bouta of misschien die hulpjes van Bouta. Nee, we hebben het over de hernieuwing en vernieuwingsbeweging. Voor meneer Raymond Sapoen en Deepak Kumar Chitan, Schuiver Isabrina de Matok. De wan die ben Kolusanu, moppen uit APL-fractie. En toen kreeg meneer Paul Salam Somoharjo last van die wijsvinger met Biggie Power, die terugroepvinger. Come back, zo, je kent dat verhaal. Maar op de eerste Opojari-vergadering van de honden van Bouta, van de HVB, dat de man taki, ze staan als een blok. Welke blok? Bami, blokjes, blokjes, blokjes. Nee, ook geen magi, blokjes, blokjes. Ook geen Jawa, blokje, blokje. Nee, ze staan als een blok achter het besluit van de regering voor mek een overheidsapparaat go doen aan cardio. Zo, nee, alle de mensen trainen regelmatig en let het op de gezondheid. Begrijp ze me bedoel. Aan cardio doen, dat wil zeggen, je gaat trainen om te zweten, om af te kunnen slanken. Zo. We zien, luister, kijk, hoor, begrijp en verstaan. Wil je nou een dekkelisten en volg op Dekologie? Ja, via een YouTube channel en die subscribe. If you naar man en je kent Suriname, dan weet je dat we één groot probleem hebben in Suriname. Dat na Wintiwai, Lantipai, Sakai, oké, je kent de rest wel. Als je hier bent opgegroeid en hebt misschien ook pak slag gehad, als je het hebt afgemaakt. Wel, het gaat erom, we zitten al jaren met een overheidsapparaat dat log is, dik is, vet is. Ik bedoel, overbelast. Wegens steeds de ajuur voor akisologie en Dorothy. Dus de tijd van Bradangasa was stem die handwikkeling en de dagen moest worden anders gewikkeld. Dan bakken akisologie. Dat gebeurt het regelmatig dat die honden op dezelfde manier worden gewikkeld. Dikke Willem zingt dat diezelfde ontwikkelingen doorgaan. Daarmee bedoelen we dat het overheidsapparaat wordt volgestopt met loyalisten. Dawantaki. If you ben Rokoga partij, dan zat meestal een beetje massief zijn vertellen. Nou, met grapje, met de mataki potawalam tiroko, met de regelie. Dan heb je die zekerheid. Dan heb je een pensioen. Dan heb dat er, je hebt alles aan zo. Uno doelek, uno Sabrina, zou het taxibedrijf momenteel. Nee, if you maar lees tekening, dat je ne volgt Dekologie in I Love SME Suriname zo. Je leest tekening en volvoer. Maar naar zeggen voor minister voor Financiën, heel more goof. Nee, pardon. Gilmore Boef, oom Leender, ja, ik heb zo maar bedoeld ook. Een minister Financiën, dat maakt ben taxibedrijf fulltime committee. Taki, aden noodzakelijk voor een overheidsapparaat begin doen cardio-oefeningen en worden afgeslankt. En ten aanzien voor de man voor honden van de hulpjes van Bouta. HVB me bedoel dat een taxen staan als een Maggi-blok, als een Jawa-blok achter dat besluit. Omdat werkelijk if one ontwikkeling komen te wanen in I Love Suriname Sakongeers, Duriname, dat werkelijk een overheidsapparaat, abif go a gym, dus no skrekkie. Efficiënt een overheidsapparaat, ik doe een cardio dappen in Fitness Factory. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek.
En een vereniging van medici, taxibedrijf Taki, de ook toe. Want tak eerst naar de leden ding, alvorens ding kom uit hard in de media, social media of welke media dan ook. Want naar zeggen voor Pieter Voogd, amana voorster voor VMS, niet de vieze mannen van Suriname, maar de vereniging van medici in Suriname. Dan bakken de gehouden gesprekken tussen SZF als staatsziekenfonds, naar een VMS vereniging van medici in Suriname, dat de man taxibedrijf tak even de City Center alles aan eerst Bundesliga met de leden. Dus de leden die lid zijn, want een vraag in worden gesteld, zijn alle leden lid? Jawel, alle leden zijn lid. En de leden die lid zijn, willen eerst over het voorstel praten. Alvorens de media, zowel social media als normale media, worden geïnformeerd. Maar ten aanzien van een achterstallige betaling. Want in Suriname hebben we vaak problemen met talen. En het gaat niet om Nederlands, Spaans en Engels, maar het gaat gelijk om betalen. Want we betalingsachterstand ben Condority. Pe wa sentiment be moest komen te wana sabende Latinos inatori. Maar ten aanzien daarvan zijn er nog geen uitspraken gedaan, maar im gebreken. Tak na zeggen voor Pieter Voogd dat eerst de leden moest ik aan besluit. Dat we Jeremia zou gebeuren voor de rest. Je leest haar tekeningen vol vol. Dek. En momenteel wat gezellige drukte bij de dapper. Nee, drukte volgens mij, want tot 12 uur drukte de. Het is geen singinetti, het is ook geen feestje. Maar wanneer tenti bouw dapper naar SZF im geberekend tak arkisi. Luister, hoor, begrijp en laten we die mensen gelijk op de hoogte stellen van wat er gebeurt. Want die houders van een staatsziekenfondskaart kunnen zich nu in tegenstelling tot vorige week weer wenden tot apotheek John Akit. Want u bemelden Jukba, abe koina nieuws en dat overleg wat lessen authorities committee duidelijk zo glashelder als mogelijk. Taki, eigenlijk, des maar vorige week bij kon kiesaanmelding voor apotheek. John Akit dat bij highway we bedoel. Taki, eigenlijk, de nabem Dorothy Moro, naar de SZF-karta, want tacklebox bekend ticket ding, maar no uko Jeremia, tak Alasan City Center, wakti, koolleg uit. Een uitzondering geldt echter voor medicijnen die deel zijn van een kuur. Dus geen apenkuur of hele kuur, maar een kuur dat want taki nou een aantal tablet die je moet drinken in een periode. En komt tegen je een sanne moet je ecologische informatie. If dat er een kuur, moet je je kuur afmaken in een drink to 3 tablet dan. Ja, zie ik bij me nou drinken maar nee. Maar if I go over de medicatie sa im kies een kuur dat im geberekend taki. If na een kuur langer dan een maand, dan zal je moeten wenden tot een SZF apotheek. If je leest haar tekeningen vol. Dek. En dan een spraakmakende zaak over een donkere bladzijde in een historie voor Sernang. Sabijna en Mekustella vraag. We hebben de Surinaamse vlag. In het midden hebben we een ster. Maar bijna even Arki, meneer Baardvies. En totak Baardvies, dat je Arka Pok of HMG, dat sabik basuma me bedoel. Wel een halve kat Baardvies. Taxibedrijf, dat eigenlijk een optreden op 8 december 1982. Ben dit correct? License to Kill. So, dat ben je een James Bond kino. Maar dat agerlijk asame konde de smooth criminal. En dat ik kan moonwalk in a smooth criminal. Want Isaba Pok of Michael Jackson, the smooth criminal. Daisy, are you walking? Are you walking? Daisy, you are walking. Daisy, are you walking to the copy? Daisy, you are walking. You are walking to the copy. Daisy, you've been hit by. You ben ja, je kent het. Want in een kwestie dat 3 uur lange verdediging voor een hele meneer voor de tweede keer. Een hoofdverdachte in een 8 december moordatorie. Ben je bezig? Ik leg het een en ander uit. Ik geef aan precies zal gebeuren in een kwestie. Na zeggen voor Erwin Kanhai, de halve kat. Een afkat voor een hele meneer voor de tweede keer in een 8 december proces. Dan man taki, luister nou, naar die de man zoet sampi trouwen. Oh! Suriname me herinner u eventjes, want u vergiet cash money. U sabanek ete cash money, want tapadek u besap baga money.
Ja, je bent spend the money. Ja, ook to isap get the money. Nee, luister, de mensen mee gebruikt, ja. De man tapa dek, tapa kade, begreep dat na zo'n ding voor rover naar een rover die bende. Want je had cash money, dat was Arisen Sampi. En hij had een 2-man Servino, dat ook toekomst Sabigi Faya, Kosterstraat, we Arkisi. Luister, hoor, begrijp en verstand. Meneer Bartvies, ik heb het over Erwin Kanhai. Ben me kwam vergelijking tussen Sangebeur, dat bij Nanga Sampi, Nanga ook to Sangebeur, tap 8 december 1982. En om uw herinnering even op te frissen, isabi in een periode 2000, da a zekere Arisen Sampi die si becharan heeft cash money be wipo mananga wan bako sama weli me go naki wan bako want uwera tori tong en de matapa dek usap same bedoel bako bam wiki yang wan bako in aneti en dat bekonde a trademark voor a rover Sampi. Zijn naam was genoemd in meer dan 42 of 44 roofovervallen. Dus zodanig tak ama bekonde public enemy number 1. Usabatori het het ook? Nee, jullie kennen dat verhaal zo. We na zeggen voor Erwin Kanhai, dat lijkt van de man bij ruim Sampi op toen der tijd. Look hoe we takken in decologische begrippen. Want die in een vuurconfrontatie tussen eenheden voor de politie, A-team, na gewapende criminelen, bradiskopu toen der tijd, werkallergische jongen, Arisen Sampi, dat man bij komt Sabigi Faya. We kunnen ons die foto nog herinneren, want om die verwarring bij ons staat op die ene foto had hij een gouden ketting en op die andere foto was die gouden ketting er niet en er was een mitrailleur erbij. Zo. Maar een vergelijking Sameki tussen Arisen Sampi, waar rover die werden gezocht door de politie, na 15 tegenstanders voor het toenmalig militair regime. Uno sabi if Bart Vies go check een vergelijking die samen taxibedrijf. Maar hij zegt het gaat om kordaat optreden. Het moest zo gebeuren. Jammer dat in een uitvoering. Dus maar die komt sa bigi fire. Dus mi was op soort waf de 15 slachtoffer die bij de verdachte in zo'n roofoverval sabe pleeg. Want ube koyere in a SRS. If you volk je maar mis met de takkie de volk. Mis dat hoe ben druk op de kolokje ne vol voor alle dingen. Zijn voor als een rammelstation. SRS maar hoe koyere mi attack. Dat bij dat meneer Bartvies. Ik heb het over de halve kat van de hele meneer voor de tweede keer. De hoofdverdachte in Atori. Beleg walesa het een en ander uit. Taki zijn gebeurd 8 december. Bij op te maken naar het voorkomen van een buitenlandse invasie. Bribatori. Dus dat, hoe Jeremia. Tak na zeggen voor Erwin Kanhai. Dat eigenlijk een optreden, een militair optreden, bij de noodzakelijk. Dus dat hoe Jeremia in Atornis, Fasanogo voor de rest. Na zeggen voor Asset. Asset na afkati voor de nabestaanden. Dat man taxibedrijf taki. En van mijn arki, meneer Bartvies. Ik heb het over Erwin Kanhai. Dat mij denkt Storybook International. En als je een 90s kids bent, dan kan je toch. Ik ken veel verhalen. En vertel ze met plezier. Zo, maar dit is een verhaal met plezier. Maar dan zeggen voor een halve kat, een afkati. Voor de nabestaanden. Dan eigenlijk de feiten. Sa meneer Erwin Kanhai, een halve kat voor een hele meneer voor de tweede keer afkati voor een heerman. Geef aan dat eigenlijk de mij zoeken voor. Geef aan taki. Sa gebeurt dat het mag en het kan en het past zomaar. Kan de iwan kondre de man kenka ster en potwan agu. Maar ja, na in een rechtsstaat wetang. Dus een behandeling voor asaak disi. Ego moro fara. Dat usa Jeremia precies. San gebeurt in een specifieke kwestie disi. Waren ze ook rovers als Sampi? Wij ben en blijven benieuwd. Tapadek. En dan moet ik daar feliciteren. Ja, want men zegt achter elke succesvolle man staat er een succesvolle sterke vrouw. Dus oh mijn Sonja. Ja, ik feliciteer mevrouw Sonja en die 2 dochters met het behaald succes van Regilio Blijd. Ja, dus ik feliciteer iedereen, de familie erbij. Want in gebreken, Regilio Blijd is aangesteld als de korpschef voor KPA. Dus me versteer Aladdin penitentiaire ambtenaren in Aheer Kondre. Want long time ago bij Atordis bij taxibedrijf. Dat de man heel graag want de egi
korpschef, want brandweer aben korpschef, politie aben korpschef, douane aben korpschef. Dan waarom mag maar KPA niet zijn eigen korpschef zo? Je leest haar tekening en volvo. Maar im gebreken, taki meneer Regilio Blade. Amas no bij dat SPA. Oh ja, volgens mama bij de SPA, maar ook Jeremia Taka Luciano SPA door de decologische informatie. Wegija. Maar Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstand. Bij een plechtige ceremonie die gehouden werd daar bij Santa Boma, dan kreeg Regilio Blade de vaandel overgedragen van Mr. Smithers en Tim Tak Mr. Smithers. Dat je ze volgt op decologie. Ik begrijp dat me bedoel, a vicepresident start swing adin. Taki eindelijk een wens voor de KPA, een correspondentiële ambtenaren, kon go in vervulling. En in de persoon van Regilio Blade, wacht hij, na ama zeitan baka ringweg dape, baka goud in de sani. Oh ja, werkelijk. Ja, zuiver. Dat is ook een schrift en ik gebruik voor een nieuwe situatie voor ringweg. Ja, Arkino, zo. We lezen haar tekening en volvo. Naar zeggen voor Regilio Blade, dat belooft hij een revolutie te zullen. Wacht hij, een woord revolutie. Kon dit zo gevoelig nodig steren, woord revolutie. Dat je denkt, koep, tegenkoep, marteling, moord. Wacht, Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstand. Wanneer zeggen voor Regilio Blade, die man van Sonia, dat man taki, dat eigenlijk zo'n verandering moest komen te wanen in AKPA. En dan moet je wel heel revolutie. Dus ik ben benieuwd of een revolutie of start dat naar Santa Boma. Want we hebben die bad alle den PA, Hazard, Doisri, en dan met uit WISPD, Boma vrouwenafdeling of Boma jeugd. Maar ook al Jeremia tak volgens mij een revolutie sa meneer Regilio Blade ook tjakong. O abif bigi start kan dat op naar Santa Boma. Pe u ab Mistaling, soort Mistaling. Ja, bij over Otmarling. Ja, zuiver. Amasa. Bij de lijsttrekker voor SPA in Nigeria, de zeker een assembling, sabi zitten en zien we Arkisi, luister, hoor, begrijp en verstand. Dus kan de na eerste werkopdracht die een nieuw korpschef zijn aangesteld dat in de KPA, meneer Regilio Blade. Want toen gebeurt dat? Bij een zekere Michael Ben de Fodigba in hongerstaking, in isolatiecel, dapen naar Santa Boma. Want hoe kon je het want hoe KPA op een ongedestilleerd blik voor een tapu, klapstoel, baksteen, hijskraan, trapezium, zo dusdanig, dat bijna maar nog maar wakka jong. Wacht die naar een boy Harold Ben Fukoroni, wacht die, sabi, we gia decologische informatie wat FM stereo. Voor allemaal met contact aan decologie, voor actie, if dis na een revolutie sa de moutja, we bennen en blijven benieuwd. Plus we vol voor watori, voor Sabrina precies. Sa ook gebeurd dat in a KPA, a correspondentiële ambtenaren, wanneer zeggen voor meneer Regilio Blade, dat we hier hervorming moest komen te wanen, waar dat nog aan de bedoeling, dat eigenlijk te wa masroto, dat na mishandelingen tegen man aan slechte voeding, nee, de man moest resocialiseren, voor kan komen te wanen, baka in een gemeenschap, en no in wan agustaat, weet hang. Maar meneer Regilio Blade en familie en mevrouw Sonia, gefeliciteerd. Tapadek. En Suriname misschien binnenkort een nieuwe politieke partij. Rijker, want isaptak volgens Asrana wet dat u op een recht voor verenig ons refi. En Anton de Kom ben taking als er één ding is dat hij heeft geleerd in den vreemde, dat is het organisatie. Zo. Wil je lezen tekening en volvo? Im gebreken. Taki mevrouw Maisha Neus. Je zal er wel kennen. Een vrouw die beetje regelmatig de protesten en begeeft aan taksa en gebeurt in haar kondre. Als aan de helemaal fout. En if niks nog fout. Als aan het lukt nu alles aan kon fout. Wel de activist Maisha Neus. 31 is van plan. Nee, niet van plan. Ze begint met een eigen politieke partij. En ondersteund door medestrijders dat de start naar een politieke partij zijn strijd. Dus strijden voor strijd. Unosa nyambrede. Unosa vrede. De president heeft gezegd dat hij op zijn slofjes naar de verkiezing gaat en dan moonwalk gomit aan verkiezing. Dus unosap even na Billy Jeans, Maisha Neus op de in een combinatie die maar na zeggen voor Maisha Neus dat alles aan moest gebeuren nou de voor een organisatie tempo kan oppo voor nou de massa die was zijn moe zet des refpoti nou de een politieke organisatie eigenlijk voor kan Chara zijn gestroomlijnd want ik kan klagen a heer die ik kan protesteren
wakatelek ineki kondri. Maar toch de Ayuru Authority die akisologie, want zo werkt dat land. Er zijn politieke partijen en dan breng je stem uit naar de maat. Ik was dondappe. Dus dat u benieuwd. If sa volk op beslis, if de tak strijd daarvoor strijd, u jaina strijd, u de benieuwd. If this mau do mee. Je leest haar tekening en volvo. Tapadek. En kan de sabatjoen? Nee, mi no kon voor doen mee. Mi no promote no one gay. Hou op, maar nee. Je kan de jas en ja, zij doe na trama baka. Nee, une bemoei. Zij doe na trama baka. Zij maar aarkiesie, luister, hoor, begrijp en verstand. Wel, men vraagt meer wettelijke erkenning voor mensen die relaties hebben van hetzelfde geslacht. Dus hij, zij en jij en jezelf. We hebben over een vereniging voor de LBGT's. Dus dingen, Tranga baby boy, nanga den tante Erwin, nanga de oom Rachel, zo. Je leest haar tekening en volvoer. Naar zeggen voor Juan Pichot, die is herkozen tot voorzitter van de vereniging Parera. Die zich inzet voor de rechten voor de LBGT's, dus de lesbisch. Greetings to the earth. De lesbiennes, gays, biseksueel, dan wat tak, dem heb alle toe input en output. Nanga den transgender, like transvestello, waar de man taki eigenlijk de one moro erkenning kongi a groep disi. En die ab als secretaris in a disi, dat na Raoul Franker en a penningmeester Sherwin Vreeswijk. Oh, Sherwin, ja, mis op Sherwin. Sherwin Vreeswijk, ook toe de in a organisatie disi. En hem gebreken taki. Asan en gomoro om ondersteunen voor gelijke rechten. Want asan no kan de zo naar zeggen voor een organisatie dat die bij normale relaties, dus heteroseksuele relaties, man en vrouw, dat zijn gerleki alasan seti bununus, maar gerlek na de hey SCSC, dat zijn no taekwondo Bundesliga ete. Wij ben en blijven benieuwd. Tapadek. En vaak wanneer je voor problemen in relatie, probleem ik kom te wanen. Echtpaar, het is slecht paar. Maar het is een positief zaak en te melden, dan moeten we het ook aangeven toch. Want die op het times miluku, met dat wacht die. Famas gers en verso jongen. Oh, nou a panka to. Ik had dat zeggen, wanneer a panka as a feestje dan a semi-day zo. We aarkiesie, luister, hoor, begrijp en verstaan. Dus verster oom Fred. Ja, soort Fred, oom Wilfred, we bedoel. Oom Wilfred Panka, 68 jaar, ja, allemaal verjaard die. Biggie Vis had dat volgens mij in para. Maar even niet alleen. In verband met zijn jaardag moeten we hem feliciteren. Maar het echtpaar Panka Bilkerdijk viert gouden huwelijk. Zo. Dus volgens mij, wallo koppel moest go op les voor sap vasan en gebeur. Want gouden huwelijk, dan want dat langer dan 50 jaar getrouwd. Arkie, zie, luister, hoor, begrijp en verstand. Wilfred Panka, 68 jaar. En Norma Bilkerdijk, 77 jaar. Die zijn voor 50 jaar al met elkaar getrouwd. En dat is Vira feest die zie, samen met kinderen en kleinkinderen. Maar wacht die. Even Luca Masboom. Ja, ja, is je me bedenk ik ba. Ja, het is de vader van Ricardo Panka. Met je toch, je China is ten als een feestje dat ik niet zie. Nou, Panka, puur Panka. Met je aan een namaak zo. We arkisie. Luister, hoor, begrijp en verstaan. Meneer Wilfred Panka werkte als security guard bij Suralco. Plus allemaal bij doe aan tuin- en veehouderij. Nou, dan kan man bij hora vee en na feestje. Je denkt je, want je hora vee dat heer nee. Allemaal bij een quickie kouwangas kapu. Dat me bedoel. Dat je leest haar tekening en volvoer. Voor a first lady. Ingrid Bouterse Waldering, de second Inca, maar de first lady van de hele meneer voor de tweede keer. Dat kreeg het jubilerend echtpaar een envelop met inhoud en een bloemstuk overhandigd. Want im geberekend taki. Anno 50 day, anno 50 mong. Maar je weet deze tijd dat je geen Facebook, WhatsApp, Twitter en de soort sandati. Dus daar van deze plaats uit, vanuit adecologie, dat we versteer a echtpaar Panka Bilkerdijk. If you look at fotoboek, dan is oordief en verhangen vrouw nou. Zo, orde. Je leest haar tekening en volvo. We die ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in die decologische wetenschap. Master in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je eigen programma. Tapadek.